Welkom, kapitein. Leer World of Warships kennen door tegen bots te vechten. Speel 1 gevecht om het volgende toegangsniveau te ontgrendelen. Ten aanval! Concentreer vuur op het doelwit. Concentreer vuur op het doelwit. Vernietigd. Goed gedaan, commandant. Concentreer vuur op het aangegeven doelwit. Vijandelijke kruiser vernietigd. Attentie, hier de Stop positie van het het doelwit. eigen vuur. Dit is de laatste waarschuwing.
Toegangsniveau 2 ontgrendeld. Je kunt nu nieuwe schepen onderzoeken, kopen en verbeteren. Speel 2 gevechten om het volgende toegangsniveau te ontgrendelen.